feest. Ja. Ja, wie ben net de enige hier in het dorp. Nee, hoe vind je dat nou? Ja, net leuk natuurlijk, hè? Wij gingen graag alleen het festival. Nee, geintje. Nee, ja, toevallig. Hè? Er bent die meidje in plan en die prikken die. En toevallig is beide in het liedje dorp gescald met 120 man. Dat we twee bril af na. Hartstikke toevallig. Ja. Ja, zoals het moet. Oh, kom bij mij. Blijf van me houden. Ik wil je nooit meer kwijt. Ja, wij wisten het net van hun en hun net van ons, dus ja, dan houdt het op. Ik ken het een Nienke, ja. Maar hem nog straks ook nemen hinnen. Nee, want ik moet net meer rijden. En ik heb geen taxi. En fietsen heb je een hobby. Dus ik blijf mooi hier. Nee. Maar ja, wie had je zelf ook muziek hè? En wie had je inbroedermeester, dus wie zie je van bloemen? Maar hoeveel mensen winnen nou in het dorp totaal? Ik denk 400 man. En het dorp bestaat uit? 120, 130 man. Hast dat vanmorgen snel, ik zie? Ze zijn, wat deed je? Concours hippiek zijn die jongen al. Ze zijn die reden lint, ze dachten, die springt gewoon concours nou. Ja. Want je bent er bij de trouwerijen. Nee, we hoeven niet in. Ja. Ja. Je bent twee in het dorp, hè? Ja, dat weten we, ja. Met een vrienden uit Noegen. Wij zijn vrienden uit nog, ja. Klopt. Wat drok er net in zo'n liefdesdorp. Ja, jongen, we weten net wat hij zo komt hier. School is heel te lezen. Ja, nou ja, dat is net alles, no. Wij gingen het liever op 2 dagen gewoon, ze gingen het 2 keer willen gewoon, no. Maar ja, nou maar 1 keer heel heftig, hè. Nee, want dit is dichterbij, hè? Dit is die Skalsum en dat is Boetenskalsum. Dus we zijn eerst naar Boeten en dan naar binnen. Ja, er zijn een aantal die maken een keuze, meidje. Ja. Of ze kunnen gewoon naar 2 feestjes, hè. Dus ze kunnen ook heen en weer. Dus ja, nee, ik denk dat ze, dat is alleen nog maar mooi, denk ik. Dat ze naar 2 feesten kunnen, of net? Ja, we moeten naar beide feesten. Vind je hem ervan? Nou, dat vinden we wel leuk. Alleen, nou ja, het is wel een beetje raar dat dat nou zo uitkomt, nou. Ja? Nou ja, want nou maar eerst naar dingen en dan naar de oren. Dat is ook 2 enveloppen, hè? Ja, het kost wat een winkel in. Ja, nou, dat is net oors. En als ze bent op het verkeerde feest, waar je vanmorgen op de verkeerde bent, in de tent. En gingen alles uitladen. En dan moesten ze alweer inladen. Ja, dat is ik sneu. Maar dat hier ging het in de gaten. En je de koffie met klaar zijn niet uit de borrel? Nou, dat past het beter qua geld vanzelf. Want koffie is goedkoper dan de borrel. Nou, dat mag van mij. Want ik ga geen AK's neer. Maar dit waren we maar goed drinken. Nee, maar dit is zo mooi, jong. Wij hebben een paardje binnen terug. En dan ga je op een fiets en weg eigenlijk. Ze boden je wel 4 minuten naar Klaas, 4 minuten waarom en heel even rijden en dan even rijden. Dus zo zoek ik het gewoon wel. Dicht bij mij, kwamen zij. Een jaar ging voorbij. Zij bleef in de grond. Goeie. Wat ben je onderwan? Ik probeer even wat gras te maken, even een peertje. Maar kan het hinderen dat de cel net ouiten? Ja, op zich wel, maar helemaal net onder de dik staan. In verband met verkeer en daar allemaal. Hier achter, daar rent er gewoon, maar ga ik wel wat gas, maar ik ga zeggen, nou, dit is dit die dag. Dus leuk er zijn aanmenen. Proberen, althans. Ja. Ja, kijk wat nou. Mooi water, dat wil je nog meer. Even muziekje. Eerst maar de bosmaaier heb ik er wat geprobeerd, maar dat weet ik niet. Ik denk, nou, laat ik het maar daar nemen, maar die doen ze vroeger ik, dus probeer ik het nou ook. Het is even een experiment. Ja, inderdaad. Maar als je het één keer goed kennen, dan is het mooiste man wat er is. Ja? Ja. Tenminste, dat is ook maar jaren kereltjes, dan had er geen werk van. Ideaal. Maar ja, dit is ook een radstekje natuurlijk, hè. Dat is geen vakantie. Dan hadden we de rug tegen, dan ging ik met de raren maar rijden, ja. Dit is mooi zwaar. Dan ben je al eens vakanties hier op Holland. Ja, inderdaad, dat hij maar die dikke klik aan, hè. Ja, en ineens had die charme ook wel. Ja, want hoe went het je?
ik ben geboren en getogen, dus ik werk net beter. Maar ik ben er heel wees mee. Mooi in het water en mooi in de natuur. Zo vrij in de vogel, ik kan wandelen waar je willen. Nou, dat wil je nog meer. Ik ben er aan denk ik in de stad wennen of in het dorp waar ik de auto nooit kwijt kan. Nou, je kan alles kwijt wat ik wil. Dat is perfect. Ideaal. Ja, wij hier nog haast een beetje het vakantiegevoel. Ja, dat wil ik wel. Dat ga ik nog elke dag dus. Ja, ik ken het beter. Ik hoor net voor de vakantie waarom ik maar nee, voor mij is het meer wel. Je ging net op vakantie? Ja, we gaan wel op vakantie, de rest wel op vakantie natuurlijk, maar voor mij hoort het net in ieder geval, nee. Maar 's winters kennen die ik wel depressief hè? Ja, er zijn mensen die worden er depressief van, maar ik net. Nee, helemaal net. Ja, wat ik al zei, ik ben geboren en getogen, dus ik weet het net beter. Nee. Ik word net maar in ieder geval, zo is het al. Ik ga nu aan 14 kilometer fietsen en op school want op school houden we acties om Jiltien te samen voor Haiti. En dus nou zei dus mem, we hebben het ook goed in. Nou, fietsen. En toen bedacht dus mem dit. Oké. Dus die mem heeft het bedacht? Ja, zo'n beetje. Oké. Maar 14 kilometer? Ja. Dat is een heel eind. Ja, voor mij net. Ik fietsen vaak. Ja, dus als je het wel zitten? Ja. Dat is het. Oude reus. Het is een verschrikkelijk eind. Ja. Korte betrapers. Ja. Gas houden! Wie dat mij was, wie dat mij was, wie dat mij was vandaag. Ik heb de banden vol met vis, ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was, wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Hij is maar mooi waar, dit zag net, Hilke. Ja, verratig. Dit vind ik namelijk heel mooi waar. Is dat zo? En dat meen ik. Waarom? Nou, ik hou vooral van een Rijn. Dat vind ik, dan is er veel meer avontuur, vind ik. Mem helpt hem in mijn oor steken? Ja, even bij de gevaarlijke punten, hè? Maar ga maar, wacht even. Aki zo fietsen en de week niet sneeuw, dan ging het als vanzelf. Wie dat mij was, wie dat mij was, wie dat mij was vandaag. Ik heb de banden vol met vis, ik heb ja niks te klagen. Ik, Jesse Jacoblij, vind het natuurlijk geweldig. Daar stond dit, samen even voor het goede doel dorst, voor Haiti. Ja. En daarom gemeente Nongerdeel die liet dat natuurlijk net voorbij gaan. Dus daarom ik dit yield Jan. €100. Oké. En dan wens ik die nou nog hele prettig succes met de rest van die fietstocht. Geweldig jongen, fantastisch hè? Nou Hilke, hoe gaat het? Prima. Ja? Ja. Ja, prachtig. Bist ik gewurdig? Nee. Heel dan het. Tjoe. En hoeveel yield hij nog ophellen? €445,44.